Ja, 3 projecten is veel. Prioritering is belangrijk. Benardenschool is absoluut noodzakelijk. Die moet zo snel mogelijk gebeuren. En kort daarna kunnen we de Klaverhal doen. Dat we vervolgens eventjes wachten met de Eendekooi, het maatschappelijk centrum in de Rijndijk. Prima, kan een optie zijn. Maar het is wel de volgordelijkheid. De Rijndijk heeft straks meer inwoners dan het dorp. Dat besef moet hier en daar nog even landen. Dus daar is zeker recht op een mooi centrum te krijgen. Kortom, een te groot risico om dan daarbij ook nog eens een nieuwe sporthal in het dorp te bouwen. Op dit moment wel. Op dit moment zijn we op zoek naar 10 miljoen al voor het ene project. Dit project gaat zeker 9 miljoen kosten. Ja, waar gaan we het vandaan halen? Echte prioriteit is er misschien bij de benarders. En dan faseren voor de andere projecten. En hoe dat precies beetgepakt moet worden, moeten we nog even bekijken, denk ik. Kortom, gewoon nog even wachten met de nieuwe sporthal Zoeterwoudendorp. Eventjes, ja. Hij valt nog niet om, gelukkig. Dus we kunnen voorlopig nog even vooruit. Er zijn 30 scholen onderzocht in de omtrek van Zoeterwoude. En 27 daarvan hadden een aparte gymzaal. En ook vaak op vrij grote afstand. Dus ik denk, ja, dat zou dan toch bij ons ook wel moeten kunnen. Nou zeggen zowel CDA als VVD, wacht nou gewoon nog maar even met die sporthal. Is dat überhaupt een optie? Ja, nogmaals, de raad zal uiteindelijk beslissen. Maar luister, we zijn er al heel lang mee bezig. Hè. Dit traject loopt al 2 jaar en we moeten echt een beetje voortmaken. Dus wat mij betreft gaan we zo snel mogelijk verder. Maar dat is afhankelijk van het besluit wat genomen wordt komende donderdag. En dan wordt er dus gekozen tussen optie 1 of 2? Of kunnen ze er ook voor kiezen om het uit te stellen? Die zit niet in het besluitvormingslijstje. Dus het zal echt een keuze moeten worden. Ja, of men zegt ik wil het helemaal niet, dan stemt men niet. Dat zou ook nog kunnen.